Zo'n 2 jaar geleden kwam terug corona en het veromredden van het ledenbestaan geen muziek meer uit de instrumenten van de melodband Vios uit Koostertille. We konden al net echt makkelijk samenkomen om te oefenen. Dan ben je werk wat beperkt al jaren. Ja, en toen hadden we op een gegeven moment gezegd, ja, als we dan niks kennen en het ledenaantal rent ik het achteruit, dan kunnen we beter de tijd benutten om de boel om te bouwen tot iets moderners. En nou ga je voornamelijk wat voor instrumenten? Voornamelijk ook alleen maar trommels, maar dan in alle verschillende soorten en maten. Dus een timtom, dan de welbekende 4 drums dat je om je heen gaat. Tot bassdrums in de vorm van olievet zoals hier, dus ik stier. Nou, we binnen omgang van melodband naar drumband. Naar volledig slagwerkers dus. En we zijn slagerij van Kammen, dat is een bekend iets. En van daaruit hebben we toch een slagerij, skarten, slachterskarten en vernijing. Nou, dat klopt wel aardig met elkaar zo. Moet je een beetje muzikale ervaring hebben? Wij zitten altijd zo, in iedereen zit wel een muzikant. Die ene zal dat misschien beter gaan vielen als een oor. Maar het gaat natuurlijk ook in de basis om het samenhorigheid en de plezier die we erin meidje kennen. Gewoon allemaal meedoen en dat geeft zo'n kick. Ja, het is gewoon geweldig om te doen. De avonden zijn gezellig, een grapje hier, een grapje daar. Af en toe serieus natuurlijk. Je leert ontiegelijk veel. En ja, als je echt van muziek houdt, is dit echt geweldig om te doen. Natuurlijk wel een speciale première natuurlijk, Sinterklaas op Helje. Ja, dat is natuurlijk een van de mooiste optredens. Het is gezellig, het is altijd leuk, het publiek is enthousiast. Ja, de mooie optredens kun je haast niet bedenken. En is Sinterklaas ook een beetje blij met deze drumband? Ja, dat is geweldig. Dat een dorp als Koostertille nog zijn eigen drumband had. Dat is een stukje cultuur dat wat bloeit. Daar ben we hier heel blij om.